In Ljouwert wordt op het stuit de nieuwe bestuursafspraak Frieske taal en cultuur ondertekenen. Daarin staat hoe de Frieske taal en cultuur de komende jaren behouden blijft. Het Rijk en de provincie binnen daarbij belutsen. Verslagjouwer René Koster die is op het stuit bij het ondertekenen van die bestuursafspraak. Ja, René, wat binnen de belangrijkste wijzen waarop bijgelijks de taal stiepen wordt? Nou, eigenlijk moest rekken je op hele gewone, gebroekelijke, van de hand lezende dingen als onderwijs en zo. Maar het doel daarachter is dat de gewone Frieske mensen, de inwoners van de provincie, de Frieske taal echt beroeken. En dat is eigenlijk de achterliggende gedachte. Dat het Friesk net meer een jocht is, waar de Fries een gebroek van meidje, maar dat het vanzelfsprekend is. Ja, dat klinkt heel logisch. Vraag is, hoe doen die mensen dat? Hoe lezen ze dat uit? Ja, nou ja, dat is een nieuwsgierige vraag zelf. En die stel ik even aan een nieuwe functionaris, Sieske Poepjes, een bekend gezicht als deputaire. Maar tenij ik taalskipper, wat betekent dat? Een taalskipper is een nieuw woord bij u in uw Frieske taal en in uw provincie. En het komt erop del dat mensen van Dink die het zeggen, de provincie neemt nou de regie op de Frieske taal. En dat houdt net in, wij is de baas, geen bazig speel je een oor, maar verbind mensen met elkaar. En zorg je dat we één koers hebben. Kijk als op een scootje, denk ik. En zodat wij uw Frieske taal in de 21ste eeuw heel mooi groeien laten kennen en dat mensen er grutskop blijven. Het gaat om een bestuursovereenkomst tussen provincie en het Rijk. En van het Rijk als vertegenwoordiger is de minister van Inlandse Zaken hier, minister Ollongren. Dat Friesk, wordt het nog wel echt serieus namen in Den Haag? Zeker. Nee, we nemen het in Den Haag heel serieus. Daarom ben ik hier ook. We hebben met de provincie overlegd, met de gedeputeerde en de commissaris. Fries is een taal in Nederland. Die wordt door veel mensen gesproken. En ik vind het als minister ook heel belangrijk dat dat ook zo blijft. Dat kinderen Fries leren op school, dat het gewoon gebruikt kan worden in de winkels, in de zorginstellingen. En ik ben heel blij dat ik hier vandaag ben en dat we daar samen een impuls aan kunnen geven. Maar in het onderwijs is het dan belangrijk dat die het voortouw nemen. Maar kijk, in het onderwijs ben je wel blij dat er een master of juffrouw is die het rekken en de Nederlandse taal die aankent. Is het net nog een extra eerst die het vrijwel onhelder is om ik nog Friesktalig te wezen? Nou, ik denk, kijk, ik zie het zo, hè, als Fries kind leer je eigenlijk twee talen, Nederlands en Fries. Thuis, op school en later kun je het ook gewoon gebruiken waar je ook bent. En dat is eigenlijk heel bijzonder. Daar moeten we als Nederland ook zuinig op zijn, trots op zijn. En natuurlijk moet je nog heel veel meer leren in het onderwijs, maar van die Friese taal heb je eigenlijk altijd plezier. Je zet ik jou die handtekeningen, dan komt het helemaal clear. Ja, uiteindelijk zoen je dus stellen kennen van er waait een positieve wien als het door de Frieske taal en cultuur gaat. En die Frieske wien, het zou wel eens komen kennen van het feit dat het CDA nou in het kabinet zit, of dat de FNP er hier bot onlutsen had, of de provinciale CDA. Ken ik wezen dat het met de verkiezingstermijntje had. In elk geval van de komende 4 jaar lijkt het behoorlijk borgt. En hoe het erbij komt, lange termijn wensken binnen voor zelfs altijd.